Dan mag u raden waarom ik zo moeizaam naar boven klim, maar ik zeg het niet. Dames en heren, ik kan twee dingen zeggen. Er is vanmorgen het nodige gras voor mijn voeten weggemaaid. Ik kan ook zeggen, wat hebben wij dat toch goed georganiseerd, dat vooruitlopend op mijn lezing dus inderdaad al een aantal dingen zijn genoemd. Laten we het daarop houden. Sir Thomas More, vanwege uw onverbeterlijkheid voelen wij ons gedwongen om de doodstraf over u uit te spreken. Er is in Utopia geen plaats voor u. U heeft ervan gedroomd om koning van Utopia te zijn, het land wat u zelf heeft ontworpen. Dat was hoogmoedig en onverstandig van u. U heeft zich laten kennen als een misdadiger die niet voor reden vatbaar is. Daarom past, volgens de door u zelf bedachte wetten, alleen de doodstraf. Dat ik bovendien de tekst durf uit te spreken, dat ik mooi de doodstraf laat krijgen in Utopia en niet in het Engeland van Hendrik de VIII, dat had ik dus eigenlijk in het verleden dus nooit durven doen. Maar het laat iets zien van de verrassende interpretatiegeschiedenis van Utopia, waar ik het met u deels over wil hebben. Utopia, wat dus 503 jaar geleden verscheen in Leuven. De druk die ik had, de eerste druk die ik had op mijn studententijd, jaar 50 dus, daar was er nog vanzelfsprekend dat Utopia een utopie was. Mooi wordt in de aankondiging van de tekst, vertaald door Kan, wordt hij aangekondigd als een humanist die in de eerbiedwaardige wensdroom Utopia al zijn idealen verwerkelijk zag. Als moderne lezers zouden wij allen vanzelf de wens voelen opkomen om in een dergelijke staat ons bestaan te mogen doorbrengen. En de ideale maatschappij van More, die was volgens de vertaler, kan dus toen al in de jaren 50 grotendeels gerealiseerd in de Sovjet-Unie. Want, met instemming werd Stalin geciteerd dus, die stelde dat het individu, bevrijd van de zorgen voor het directe levensonderhoud, tenslotte werkelijk vrij zal worden in de Sovjet-Unie. More zou al dus kan van ganser harte met Stalin kunnen instemmen. Nou, dit soort interpretaties van Utopia waren in de tijd algemeen. Simpel gezegd, Utopia was een utopie. Dat is een uitgemaakte zaak. Daar worden tegenwoordig steeds meer vragen bij gesteld. Dat is ook vanmorgen al gebeurd. In mijn recente studie Koning van Utopia beargumenteer ik dat More het in zijn eigen ideale staat nog geen dag had kunnen uithouden. Utopia is volgens een beroemde uitspraak van Erasmus, onze landgenoot, een zaak waar je hartelijk om kunt lachen en geen serieus bedoelde ideale samenleving. Overigens even misschien toch, het is vandaag nog niet gemeld, Erasmus was degene die het woord Utopia bedacht. More leverde de tekst aan Erasmus in Leuven, waren boezemvrienden. De tekst heette toen Nusquam, nergens. Erasmus bedacht iets heel slims. Hij bedacht Utopia als een mengeling van Utopia, Grieks voor Nusquam, het is nergens, nergenshuizen, en Utopia, de goede samenleving. Dus het nieuwe woord Utopia dus, danken wij aan Erasmus. Als het boek Nusquam had geheten, dat het nergens zou zijn, had het helemaal niet dezelfde gang door de wereldgeschiedenis gemaakt. Nou, waarom ga ik nu, als ik zeg dat More het niet uit zou houden in zijn eigen ideale in zijn eigen samenleving dus, ga ik een stapje verder met de ter dood veroordeling van More als die in Utopia zou wonen. Dus in Utopia sprake van religieuze tolerantie. Er zijn verschillende geloven, je mag anders gelovigen met argumenten proberen over te halen dus, voor je eigen geloof dus. Maar, citaat, geweld en schelden zijn daarbij niet toegestaan. Als iemand al te fanatiek zijn godsdienst op wil leggen dus, bestaat zijn straf uit ballingschap of slavernij. Nou, het is altijd heel moeilijk te begrijpen geweest dat deze tolerante, zeggen wij wetgeving voor Utopia dus, dat die volstrekt botste met de praktijk van het leven van Thomas More zelf. Hij was bekend als een fanatieke ketterjager toen hij kanselier van Engeland was. Die de ketters dus echt uitzocht om ze op de brandstapel te krijgen dus. Vaak wordt gezegd,
Aan de ene kant heb je de zachtaardige humanist, die het boek schreef dus. Aan de andere kant heb je de verantwoordelijke staatsman, die wel de ketters moest vervolgen. Ja, ik vind dat te simpel. Ik beargumenteer in mijn boek Koning van Utopia dat het veel ingewikkelder ligt dus. Maar, ik zal het niet herhalen vandaag. Waarom durf ik vandaag wel de stap zelfs te maken? En dat is denk ik de eerste keer dat het gebeurt. Ik ken het niet in de secundaire literatuur, dus u heeft een primeur dus. Naar de ter dood veroordeling van Thomas More in Utopia. Waarom durf ik dat? Ik wist dat Thomas More geweldige ruzies had gehad met Maarten Luther. Zowel toen hij kanselier was, als gewoon als privéburger. Ik wist ook dat ze beiden elkaar stevig uitscholden dus. Maar ik had uit de biografieën en de historische werken begrepen dat het daar een soort herneming was van wat dan heette de klassieke scheldrede. Ik heb nooit geprobeerd ze te lezen. Brieven in het Latijn of deels in het Oud-Engels. Nou probeert u maar eens, het Oud-Engels is in elk geval voor mij niet leesbaar. Dus ik wist eigenlijk niet waar het om ging. In dat schelden dus. Nu weet ik pas, dat boek kwam uit, overvloed van boeken dus, toen 500 jaar geleden Utopia verscheen dus. Een mooie roman, Thomas More. Een leven in vijf vriendschappen van Jos Tulkens. En Tulkens die probeert dus, goed onderbouwd dus, een vertaling te geven van een deel, een heel klein deeltje hoor, want het ging maar door, dus de strijd dus, van die scheldpartijen van Thomas More. Ik zal een klein stukje citeren. Schurftige aap, allersmerigste aars, met luizen overdekt broedertje, ezel, zatlap, apensnuit, onbeschaamde leugenaar. Ze kakken in uw bek en er komen vloeken uit uw kont. Ze moeten pissen in uw mond. Gij zijt een onheilsduivel, duivel, gevuld met drek, vuilnis, modder en uitwerpselen. Als ik uw mond afveeg, hangt er stront aan mijn vingers. Gij baviaan gekleed in purper. Gij verwaande schurk die de mis doet op een kakpot. Nou, dat gaat zo bladzijde door. Maar het is wel genoeg, hè? De Antwerpse vrienden van Thomas More, die betrokken waren geweest bij het opstellen van een tekst van Utopia. U weet, Utopia is in de Lage Landen in Antwerpen gesitueerd dus. Die waren helemaal ontsteld door dit soort scheldpartijen. En die vroegen Thomas More om uitleg. Thomas More gaf geen antwoord aan zijn Antwerpse vrienden. Integendeel, hij, en ik ga niet verder citeren hoor, maar hij ging nog verder met het schelden. Waarbij ik overigens moet zeggen dat Luther nog verder overtrof in scheldwoorden. Thomas More was in Engeland verantwoordelijk geweest voor de oppakken van misdadigers die hij moest berechten. Dus hij kende al die termen dus van de straat in elk geval. Omdat hij dus zijn tekst niet terugtrok, doorging dus, zou hij in Utopia zonder meer de doodstraf hebben gekregen. Je leest daar dus, als misdadigers die veroordeeld waren doorgingen met hun overtredingen, dan worden ze alsnog ter dood gebracht. Net als je met een wild beest zou doen, die je zelfs met een kooi en kettingen niet in bedwang kunt houden. Dat is een heel droef lot, lijkt mij, voor Thomas More dus. Maar het laat vooral de ingewikkelde relatie zien tussen de auteur en zijn tekst. Nou, het zou veel te ver voeren om die interpretatiegeschiedenis van Utopia hier uit te leggen, dus in elk geval. Het is voldoende, denk ik, om te onderstrepen. En dat kwam vanmorgen gelukkig even naar voren dus. Dat er een vrij wetenschappelijke consensus is, schrik niet, dat Utopia geen utopie is. En zeker niet door Thomas More als een utopie in onze zin is bedoeld. Ik zie het zelf dus wel graag als een vervolg, wat Thomas More ook wilde schrijven dus, op de lof der zotheid van Erasmus. Vreemde situaties, ook deels verwijzingen naar de lof der zotheid dus, van dus de tekst van zijn boezemvriend, die trouwens opgedragen was, lof der zotheid, aan Thomas More als de vriend weer. Nou, belangrijker dan die interpretatieverschillen is, dat ik hier wil onderstrepen, dus, of dat ik wil begrijpen in elk geval, hoe het mogelijk is dat wij allemaal, ik ook dus, in het verleden Utopia als een utopie zagen. Hoe is dat mogelijk dus? En ik wil het uitleggen aan de hand van het begrip vertoog, het Franse discours dus, een belangrijk begrip in de Franse filosofie. Discours, vertoog, verwijst naar een samenhangend geheel van betekenissen rondom een bepaalde thematiek. Wanneer je over die thematiek die in het vertoog zit wilt schrijven dus,
dan ligt daar een klaarliggend vertoog. En dat dwingt je als het ware dus in grote lijnen mee te gaan. Ja, je kunt kleine afwijkingen hebben, je kunt kleine uitweidingen hebben enzovoort. Maar in feite, je wordt in het, als het ware in het vertoog gezogen. Je krijgt een bepaalde bril op om naar verschijnselen te kijken. En dan kun je dus wel kleine vernieuwingen en veranderingen aanbrengen, maar je blijft in het betoog zitten. Nou, in dat begin van het betoog, van de utopie, vertoog over de utopie, lokaliseer ik in een tekst die vanmorgen ook even genoemd is al, het nieuwe Atlantis van Francis Bacon. Dan zitten we in de 17e eeuw, ook dat kwam vanmorgen naar voren dus, de eeuw waarin het begint in Europa met geweldige utopie, veel utopieën die verschijnen. En Francis Bacon schrijft dan zijn technische utopie, het nieuwe Atlantis, ik ga er straks wel even op in dus, die parallel beschrijft aan de manier waarop Thomas More Utopia heeft beschreven. Hij beschrijft dus inderdaad zeevaarders die verdwaald zijn, die op een eiland aankomen waar in dit geval wel een ideale samenleving is gerealiseerd. En hij gaat in discussie met allerlei aspecten van Utopia van Thomas More. En ik zeg dus, retrospectief maakte Bacon eigenlijk Utopia van More tot een utopie. Omdat hij dus heel serieus op inging. En daarna kunnen wij bijna inderdaad Utopia niet alleen maar als een utopie dus lezen. Na het nieuwe Atlantis, begin de 17e eeuw, zal de stroom utopieën, die al verhalenderwijs het vooruitgangsgeloof van de verlichting eigenlijk inderdaad populariseren en concretiseren, aanzwellen. Deze ook weer 3 jaar geleden bij die herdenkingen een interessante bundel verschenen. Andersland, van 2 Leuvense collega's van mij dus. Achterin die bundel staat een opsomming van 1400 utopieën die verschenen zijn vanaf het begin van de 17e eeuw. Dus dan zie je dus hoe Europa jaar na jaar, dus inderdaad, dan zijn allemaal westerse utopieën, overspoeld werd door utopieën. Die utopieën zijn niet alleen vergeten, omdat ze er gewoon weg te veel waren. Ik kende een aantal van de namen, maar de meeste kende ik niet dus. Maar ze zijn tegenwoordig ook onbekend, omdat ze voor belangrijke delen in de moderne wereld gerealiseerd zijn. Muyen, dat is de vertaler van het Nieuw Atlantis, die stelt me terecht dat Bacon's denken de overgang naar onze moderne tijd markeert. De westerse beschaving is over het algemeen de richting ingegaan die Bacon voorstelde in zijn utopie. En Bacon, ik citeer nog steeds, wordt zo de heraut van de industriële revolutie. Veel revolutionaire prestaties op het gebied van de natuurwetenschappen had Bacon reeds in zijn geest dus voorspellende wijs volbracht dus. Nou, juist omdat de moderne beschaving die vooruitgangsweg van en de verlichtingsweg van Bacon is ingegaan, dus dat de grote held is, juist daarom dus zijn we dus de utopieën voor een groot deel ook vergeten. We leven gewoon, dankjewel dus Johan, ik heb het van een collega, Lolle Nauta uit Groningen dus, we leven dus, zei Lolle Nauta, en jij zei het voor ook heel mooi, deels in een gerealiseerde utopie. Nou, hoe zit het nou met de gezondheidszorg en de medische wetenschap in Utopia en in de latere utopieën? Nou, in het land Utopia, en nogmaals, het is heel spannend om dat te interpreteren, deels grappen, deels ernst, deels beschrijvingen, deels kritiek, dat moet je allemaal zelf als het ware erin leggen dus, net als bij Erasmus trouwens, in de Lof der Zotheid dus. Daar is een goede gezondheid een centrale waarde. Citaat, een ongestoorde gezondheid is voor alle utopianen het alleraangenaamste genot. En voor de grote meerderheid van de bewoners is een goede gezondheid het fundament waarop al het andere genot en het leven gebaseerd is. Nou, laat ik maar even toch naar de medische wetenschap toe gaan, want die heeft het ook heel goed in Utopia dus. De utopianen hebben echt een lofzang op de medische wetenschap. Die wil ik u niet onthouden. Er is nauwelijks een volk te vinden waar een arts zo weinig te doen heeft als bij hen. En desondanks staat de geneeskunde in het hoogste aanzien. Dat komt waarschijnlijk doordat ze tot de mooiste en nuttigste taken van de wetenschap gerekend wordt. En utopianen beseffen dat deze wetenschap hen helpt om de geheimen van de natuur te doorgronden. Nou, tenslotte zal het u niet verbazen dat de utopianen over zeer goed geoutilleerde ziekenhuizen beschikken. Iedere stad in Europa heeft aan de 4 uiteinden dus buiten de muren, vlak buiten de muren dus, 4 grote ziekenhuizen.
Die zijn ruim opgezet, waardoor de patiënten ook ver van elkaar liggen. A, voor de rust, B, voor eventuele besmetting dus. En die ziekenhuizen, wordt niet jaloers, zijn allemaal uitstekend ingericht en voorzien van alles wat nodig is. Zieken worden er liefdevol en toegewijd verzorgd door een uitgebreid team van excellente en bekwame artsen. Nou, mijn collega in Twente, Toon Kerkhoff, heeft een mooi overzicht geschreven van de geschiedenis van de gezondheid in Europa tot 1870. En die zegt ook uitdrukkelijk daar, als hij naar Utopia kijkt dus, dat aan de ene kant Thomas More eigenlijk zijn tijd weerspiegelt, aan de andere kant loopt hij duidelijk vooruit op onze idealen van de gezondheidszorg. Medisch inhoudelijk heeft More niks te melden over de gezondheidszorg, over medische wetenschap, zegt Kerkhoff, maar die ziekenhuizen zijn een volstrekte breuk met de ziekenhuizen, de armenhuizen moet ik trouwens zeggen, uit de middeleeuwen en de renaissance dus. Dat was voor de arme delen van de bevolking. En artsen waren in die ziekenhuizen eigenlijk, in die armenhuizen eigenlijk niet aanwezig. Een totaal verschil dus inderdaad met de ziekenhuizen die in Utopia staan. Nou, die moet je dus deels zien, denk ik, die uitspraak van More over die ziekenhuizen, als belofte, als aansporingen om in die richting te gaan. Maar nu ga ik een voorbeeld noemen, wat vandaag ook verschillende keren aan de orde kwam dus, waarvan ik dus echt me afvraag van waarom schreef More dit? Was dit een ideaal? Was dit een belofte? Ik zal het over euthanasie hebben. Het gaat over het medisch ingrijpen, dat is de letterlijke tekst dus, aan het eind van het leven. Een citaat. Wanneer utopianen aan een ziekte lijden die niet alleen ongeneeslijk is, maar ook uitzichtloos en ondraaglijk lijden veroorzaakt, dan komt er een delegatie van priesters en hoogwaardigheidsbekleders, die gaan bij de patiënt op bezoek, om hem voor te houden of hij nog langer wil leven. Dat hij het leven niet meer aan kan. Hij is een last geworden voor zichzelf. Hij is niet meer, ook dat viel vanmiddag, hij is niet meer productief. En misschien is het beter dat hij zelf zou besluiten een eind aan zijn leven te maken. Of dat hij dus inderdaad andere toestemming zou geven om dat eind aan zijn leven te maken. En dan de laatste zin. En omdat het advies dat hij daarmee zou opvolgen van priesters komt, mannen die het woord van God verkondigen, zou hij ook nog iets heiligs doen. Helemaal in overeenstemming met Gods wil. Nou. En dan heel leuk. Of heel leuk. Dat had ik in de gaten meneer. Wanneer de zieke dat niet wil doen dus. Het is een hele dringende oproep. Hè? Daar zitten dus al die mensen om zijn bed. Zeg maar de burgemeester en de priester. En weet ik wat allemaal dus. Dan hoeft hij dus niet inderdaad te overlijden dus. Maar dan mag hij dus inderdaad, als hij zelf dat besluit, in leven blijven. Waarbij de grap is, dat had ik al vroeger, toen ik de tekst als een utopie las, dat ik dacht, ja maar hé, dat is wel een sublieme ironie dus, dat je een zware delegatie naar iemand stuurt en zegt, nou je zou eigenlijk beter kunnen sterven, want dat is de wil van God en mijn heilige. En dat niet zegt, nou dat doe ik niet. Dat kan dus eigenlijk niet. Dus hier maakt het mooi in elk geval duidelijk een grap. Maar nog veel verder gaat het denk ik, dat ik me af ben gaan vragen, is dit inderdaad een ideaal van More, wat hij hier beschrijft? Hoe is dat mogelijk? Hoe is dat mogelijk bij een vrome katholiek, die nog echt als katholiek in de middeleeuwen zat, die in 1936 heilig werd verklaard in de katholieke kerk dus. En hoe is het mogelijk inderdaad in de situatie van die tijd, waarin euthanasie, ik zeg u meteen even, het woord bestond nog niet. Dat wordt pas later uitgevonden. Maar waarin inderdaad dus artsen niet betrokken moesten zijn, volgens de kerk en volgens de medische wetenschap, bij het stervensbed van de patiënt. Je hebt de heel beroemde, veelgebruikte leertijd der geneeskunde van Avicenna. En daarin gold een verbod voor artsen om een stervende patiënt dus te behandelen. Dus ze moesten zich terugtrekken. Dat was geen zaak van artsen om daarbij te zijn dus. En Avicenna noemt dan 3 pagina's lang de facies Hippocrata. Dat zijn de verschijnselen bij de patiënt die de dood aankondigen. Als de arts die verschijnselen ziet, moet hij zich terugtrekken dus. En de patiënt inderdaad zijn eigen dood laten. Hoe kan More, die dit zonder meer moest onderschrijven, een vroom katholiek,
Die op de brandstapel stierf, als katholiek dus. Omdat hij weigerde dus de eed op Hendrik VIII als leider van de Anglicaanse kerk uit te voeren. Hoe kon Thomas More in die tijd dit als een ideaal zien? Ik dacht vroeger dat hij dat zag. Ik heb ook over geschreven op die manier. Ik denk nu dat hij het beschouwde als de meest afschuwelijke praktijk die hij kon bedenken dus. Die hij wilde laten zien aan de mensen van de absurditeiten in dat gekke land, Nusquam, Utopia, wat hij aan het beschrijven was. En het grote probleem is, als je de laatste vertaling van Paul Silverentand, het is een mooie vertaling. Ik heb dus ook 3 jaar geleden een nieuw voorwoord geschreven voor die uitgave dus. Als je die leest, is er in de tekst 2 keer sprake van euthanasie. Ik dacht, hoe kan dat nou? Dat woord is namelijk door Bacon bedacht dus. Ik ben gaan kijken in de Latijnse tekst. Daar staat dat zieken uit hun leven worden losgemaakt en weggenomen. Niks, geen woordje euthanasie, wat je dus in de Nederlandse vertaling wel vindt. En wat je dus onherroepelijk op het verkeerde been zet als je denkt, hé, More praat ook over euthanasiepraktijk. Dat deed hij niet dus. Nou, Bacon, die was de eerste eigenlijk die in de verlenging van het leven, en dan zit je dus een eeuw verder dan Thomas More, ook weer een Lord Kanselier in Engeland, ook weer iemand die in ongenade valt bij de Engelse koning dus. Maar Bacon was de eerste die in de verlenging van het leven een nieuwe en aparte taak van de arts zag. Hij verdeelde de geneeskunde in 3 delen. Ten eerste het bewaren van de gezondheid, ten tweede het genezen van ziekte en ten derde het verlengen van het leven. En hij prees vooral dit 3de deel van de geneeskunde, waarbij hij overigens zelf besefte dat hij voor zijn tijd iets nieuws formuleerde. Citaat: dit is een nieuwe taak en ondanks haar tekortkomingen de alleredelste. Wanneer deze taak zich verder zou ontwikkelen, stelde Bacon, weer citaat, zal de medische wetenschap niet geheel in beslag worden genomen. De onwaardige geneeswijzen, dan zullen de geneesheren niet alleen geëerd worden omdat zij nodig zijn, maar als uitdelers van het grootste geluk dat stervelingen op aarde ten deel kan vallen. Nou, de arts als de cultuurheld van de moderne tijd staat hier bij Bacon in elk geval in de coulissen. Hij komt op het toneel, die arts, en de onderzoekers, in wat genoemd werd vanmorgen, die utopie, het nieuwe Atlantis dus. En daar worden de vele beloften, die dan gerealiseerd zijn natuurlijk in utopie, worden dus bezongen dus vol triomf. Ik geef enkele voorbeelden uit de tekst van Bacon, dus het nieuwe Atlantis, die utopie. Er zijn hele grote laboratoria, die noemt hij nog wel heel plechtig Salomons huis. Maar in feite, als je het leest, zijn het gewoon moderne laboratoria. Hij weet ook inderdaad dat je niet in je eentje wetenschap moet bedrijven, maar altijd samen met anderen dus, in overleg dus. En daarin bereiden de wetenschappers dranken en pillen om de gezondheid te verbeteren dus. En dan krijg je alle paradijsverhalen die u vanmorgen dus meemaakt dus. Onder andere, citaat, hebben wij een aftreksel van het water van het paradijs. En door wat wij daarmee doen, is onovertroffen voor de gezondheid en voor de verlenging van het leven. Nou, je zag de duik van vanmorgen, zie je dus, maar nu op een technische wijze gerealiseerd. Medische kennis wordt onder andere verkregen daaraan door secties op lichamen. Ook dat was natuurlijk heel nieuw, vergeleken met de middeleeuwen dus. En ja, het zijn anachronismen natuurlijk, maar in feite dus heeft hij het over DNA-transplantatie. Wij maken nieuwe soorten, zeggen ze daar dus, hè, uit andere soorten dus. En orgaantransplantatie is ook aanwezig in de nieuwe Atlantis. Dus eigenlijk dus loopt het vooruit, in tegenstelling tot Utopia, als een belofte op de moderne tijd. Ik geef u het slot van de tekst door, dan ziet u waar het om draait eigenlijk dus. Bacon eindigt zijn tekst, die is niet helemaal afgemaakt, maar met de wonderen werken in de natuur dus, die mensen allemaal in het nieuwe Atlantis ten dienste staan. Dat is een opsomming, een lijst van zo'n 20 punten. Maar ik geef u de eerste 5 door. Bovenaan staat, als hoofddoel en hoofdzaak die bereikt is, de verlenging van het leven. Dat gaat dan een beetje op dezelfde manier door, want daarna komt het herstel van de jeugd. Nou, wie wil niet tegenwoordig, enzovoort. Vertraging van de ouderdom. Dan zeg je nog een keer hetzelfde eigenlijk dus. Dan krijg je de genezing van ziekten, die voor ongeneeslijk doorgaan.
Dus die zijn er eigenlijk niet meer dus. En tenslotte dus de verzachting van pijn. Maar nu het belangrijke, de tegenhanger, of nee, je moet zeggen het complement misschien dus, van die maakbaarheidsideologie voor de arts, die erin kan slagen dus inderdaad het leven te verlengen, ongeneeslijke ziekten te genezen dus, is dus in feite dat dus ook een maakbaarheid aan het einde van het leven ontstaat, dus de maakbaarheidsmogelijkheid. En dan ontwikkelt Bacon het nieuwe woord en het nieuwe begrip euthanasie. Net als utopia bedacht is, dus door Erasmus, bedenkt hij het begrip euthanasie. En de arts, die dus tot het eind toe eigenlijk probeert iemands leven te verlengen, in leven te houden dus, heeft ook als taak, en hij vindt het vanzelf zeker een zaak van barmhartigheid dus, om dus, tekst van hem heet De Euthanasia Exteriore, over de euthanasie aan het eind van het leven dus. En het is een vanzelfsprekende zaak van barmhartigheid dus, dat de arts moet ingrijpen dus, om dat nieuwe woord euthanasie te verrichten dus. En hij twijfelt er geen moment aan, Bacon dus, en dat is een botsing dus met de middeleeuwen en de renaissance, dat de arts pijn en lijden mag verzachten, ook als dat tot een snelle dood leidt. Dat zijn citaten van Bacon dus. Dus hier wordt ook een nieuw ideaal, zou ik zeggen, dus inderdaad naar voren gebracht. Ik ga nu naar een aspect waarvan even gezegd wordt, misschien is het wel wat angstig als Hans Achterhuis over gaat praten, toch maar doen. Namelijk het punt van de dystopie. Utopie, de goede samenleving, dystopie, de allerslechtste samenleving. Utopieën blijken veel uitvoerbaarder dan men vroeger dacht. En wij staan tegenwoordig voor een heel wat angstwekkende vraag. Hoe kan men vermijden dat zij voorgoed verwezenlijkt worden? De maatschappij beweegt zich in de richting van utopieën. En misschien staan wij aan het begin van een nieuw tijdperk. Een tijdperk waarin de intellectuelen en de ontwikkelde klasse zullen gaan zinnen op middelen om utopieën te voorkomen en terug te keren tot een niet-utopische, minder volmaakte en vrijere samenleving. Citaat van de Russische filosoof Beljajev, wat Aldous Huxley gebruikt dus als het openingscitaat dus bij zijn Brave New World. En eigenlijk, wat Huxley doet in Brave New World, is de achterzijde, misschien wel, zo moet ik zeggen, de duistere achterzijde, beschrijven van Bacon's Nieuwe Atlantis. Beide de dystopie, de gebreken, de gevaren van het Nieuwe Atlantis worden zichtbaar door Huxley. Thomas More werd ook al vanmorgen eventjes genoemd dus, de zware, zwarte kanten van zijn utopie zijn vooral dat er totale sociale controle is. Daarom zou Moore het ook, die heel erg op zijn privacy gesteld was, daar geen dag kunnen uithouden dus. Je mag nooit iets in je eentje doen dus. De keerzijde van de utopie, Utopia, is natuurlijk 1984 van Orwell dus, met Big Brother dus, die ook zorgt voor een totale sociale controle. Maar Huxley dus laat zien dus dat eigenlijk dus die belofte van Bacon in een nachtmerrie kunnen verkeren. De inhoud van beide teksten is eigenlijk gelijk. Huxley was ook duidelijk in discussie met Bacon dus. Maar al die wonderbaarlijke werken der natuur, die ik noemde al dus, die zijn aanwezig dus in de heerlijke nieuwe wereld van Huxley. De mensen houden daar hun jeugd, tot het jaar 60 jaar. En dan nemen ze afscheid via een vredige soma-euthanasie van het leven. Dus ze worden in elk geval niet oud dus, maar ze blijven dus jeugdig tot hun 60 jaar om dan afscheid te nemen van het leven. Ongeneeslijke ziekten bestaan er nauwelijks meer in de heerlijke nieuwe wereld dus. Pijn is ook afwezig dus. En als er alles pijn komt, verdriet, dan wordt dat aangepast met wat soma dus voor het opvrolijken. Allemaal citaten van Bacon hoor, voor het opvrolijken en in een goede stemming brengen van de geest. Daar heeft men soma voor dus, als het misgaat. Mustafa Mond is één van de 10 beheerders van de heerlijke nieuwe wereld. Die legt het uit aan de wilde, John Le Sauvage, die van buitenaf in deze utopie is beland dus, in de heerlijke nieuwe wereld. Citeer.
De mensen zijn gelukkig. Ze krijgen wat ze begeren en ze begeren nooit wat ze niet kunnen krijgen. Ze hebben het goed, ze zijn veilig, ze zijn nooit ziek, ze zijn niet bang voor de dood. Ze weten geluk niet van hartstocht en ouderdom. Ze zijn zo afgericht dat ze zich vrijwel niet anders kunnen gedragen dan ze zich behoren te gedragen. En mocht er iets toch nog misgaan, dan is ze altijd zomaar. Nou, als tegenhanger, weer van het voorstel van Bacon voor de euthanasie, staat in de Heerlijke Nieuwe Wereld in hoofdstuk 14 een euthanasie centraal. Namelijk de euthanasie van de moeder van de wilde dus, die daar is beland dus. Er zijn dus speciale ziekenhuizen in de Heerlijke Nieuwe Wereld voor stervenden. Daar zie je allemaal volle gekleurde vliegtuigen en vlaggen opstijgen dus, als er weer een lichaam wordt afgevoerd dus. En de wilde hoort op een gegeven moment dus dat zijn moeder daar is opgenomen. Hij gaat er naartoe. Hij ziet zijn moeder eigenlijk met een blauwig gezicht. Ik zou zeggen, Avicenna zou dat ongetwijfeld een van de tekenen van de aanstaande dood hebben genoemd dus. Maar verder met een zeer bejaarde glimlach dus. Ze kijkt tegelijkertijd naar een tenniswedstrijd op de tv dus. Ze luistert naar een liedje, Kus mij tot ik weg ben liefje. En zijn heerlijke verenigeuren dus, die dus binnenkomen. En ze ligt daar heerlijk. De wilde probeert haar te aan te raken, zijn moeder dus. Ze denkt dat het haar vroegere geliefde is en begint opmerkingen te maken. En dan wordt hij ontzettend boos. Hij wil contact hebben. Dus hij zegt, ik ben uw zoon. Geen antwoord dus. Als hij haar door elkaar schudt dus, dan komt ze even bij dus. Dan ziet ze hem. Dan schrikt ze ontzettend dus dat ze daarna dood neervalt. Hij heeft haar gedood, zou je kunnen zeggen dus. Nou, maar deze ervaring dus van euthanasie staat centraal in het boek van Huxley. Want nu beseft de wilde eigenlijk dus wat hij daarvoor in zijn verwondering over alles wat hij meemaakte. Daar zag dus in wat voor wereld hij leeft. Dus die hemel van de technologie ontpopt zich als een hel dus, waarin vrijheid en verantwoordelijkheid van individuen niet meer bestaan. Nou, Huxley wilde overbrengen aan zijn lezers dat het hier een vreselijke dystopie was. En dat wij allemaal, nu komt het laatste punt van mijn verhaal, eigenlijk allemaal als moderne mensen in zo'n soort dystopie leefden. Huxley schreef zijn boek in 1931 dus. Hij schreef een nieuw voorwoord in 1949 en daarin legt hij rustig uit dus van we zijn al dichtbij de nieuwe, heerlijke nieuwe wereld terecht te komen. En hij schrijft daarna dus, moet ik even kijken naar het jaartal, in 1958 een mooi essay dus, Brave New World Revisited. En daarin betoogt hij dus dat wij allemaal dus in een soort wereld die hij beschrijft al leven als moderne mensen. Nou, ik wil niet ingaan, kan niet met de tijd, op dit cultuurpessimisme. Ik heb het geprobeerd met empirische argumenten te bestrijden. Ga ik hier dus niet doen dus. Maar wat ik wil zeggen is inderdaad, dat de grote vraag is, wat Johan naar voren wacht, is onze maatschappij inderdaad een gerealiseerde utopie deels, of zoals de cultuurpessimisten zeggen, een gerealiseerde dystopie. Nou, ik wil eindigen met een roman. Een roman over een arts waarvan ik niet weet, en dan mag u denken dus hoe het gaat, of ik die utopisch of dystopisch moet interpreteren. Het gaat over Nock, over de triomf van de medicijn van Jules Romain uit 1924. Het was een geliefd boek van Dunning, die toevallig ook nog een review even passeerde dus, en met wie ik af en toe samenwerkte dus. En Dunning beschrijft dus dit boek. Nou, de oude dokter van het dorpje Saint-Maurice wordt opgevolgd door een jonge, ambitieuze arts. Bij de overdracht, en die heet dus Nock, bij de overdracht krijgt hij te horen dat het om een heel rustig baantje gaat, omdat er bijna nooit iemand in het dorp ziek is. Nock betwijfelt die diagnose. Terwijl de oude dorpsdokter vooral op de genezende kracht van de mensen zelf vertrouwt, gaat hij op grond van zijn recente medische kennis ervan uit, en ik citeer dus, dat gezonden mensen zijn die ongeweten ziek blijken. En dan verandert het rustieke, gezonde boerendorpje, wordt bewust gemaakt van verborgen aandoeningen, ziektekiemen en afwijkingen die het leven bedreigen. Dus iedereen gaat mee met het jonge nieuwe dokter. Nou, dat is erg goed voor de apotheek, die steeds meer dingen kan verkopen dus. En het is ook erg goed voor de onderwijzer in het dorp, die allerlei voorlichting kan geven, te beginnen op scholen.
De bevolking is heel dankbaar voor hun nieuwe, knappe dokter dus. En de triomf van Nock, van de geneeskunde dus, komt als hij zijn voorganger laat zien hoe 's avonds om 10 uur in het hele dorp, synchroon in alle huizen, de lichten aangaan. Waarom? Omdat alle patiënten, en dat is dus het hele dorp dus, dan om 10 uur ongeveer hun temperatuur opnemen voor hun ziektes. Nou, en nu de keuze. Utopie of dystopie. Ik stop utopie, dystopie. Ik ben het op dit punt denk ik toch niet eens met Dunning. Nogmaals, die ik zeer bewonderde en af en toe met plezier mee samenwerkte dus. Dunning suggereert, het gaat hier om een gerealiseerde droom of nachtmerrie. Citaat van hem, dokter Nock is niet dood, maar hij is nog onder ons in andere gedaanten. Ik weet het niet. Zelfs als dat het geval zou zijn dus, dan mag u kijken dus, ben ik er toch van overtuigd dat hij er nauwelijks in slaagt om de weerbarstige werkelijkheid van de bevolking en van de gezondheidszorg beslissend in de door hem gewenste richting te veranderen. Als u toch probeert, wens ik u sterkte toe.